Er wordt telkens meer verkocht. Tenminste, dat merken wij wel. Elke jaar wordt er, ik denk, een omzetverhoging van 4% minimaal. Het gaat weer dat het slietjagen bij de vuurwerkverkeer. Maar minder goed met de standaards die de Tjintwurg verplichten bij vuurpielken leveren worden matten. Nee, we hebben ze naar de binnen, want we hebben hier een toeren besteld, maar die ben afgekeurd. En die hebben een kost van €1, dus gaan we jou er gratis bij. Maar ja, we krijgen nog een eier, noodzakelijk ben, maar we worden her. En die kost je €3. Maar ja, dat wordt de bot, want dat we pielkenpakketten van 6,95 kunnen we net een standaard van €3 bij doen. Een hele grote partij die het voor de Nederlandse merken een goed keer blanc maken weer, maar het al kat. De sociale werkvoorziening Empathec hingen ze samen een goed kat de vervanger. We waren de eerste die een alternatief konden aanbieden. Er zijn meer Nederlandse bedrijven die een alternatief hebben aangeboden. Maar we waren echt de eerste. Maar in de branche waren net gauw vervangers betocht. En dus bloot het voorlopig bij deze in. Het jammer is wel dat er ondertussen zoveel vuurwerkstandaards van de branche zelf, die in eerste instantie afgekeurd waren, ook zijn goedgekeurd. En op dit moment hebben ze dus ook niet echt heel veel vraag meer. Dat is tot vorige week anders geweest, want het was nog steeds onzeker. Dus we zijn echt heel erg in de race geweest om hier een hele grote orde binnen te halen. Brouwer had SEC via een oor inkocht. Al had hij zelfs niet vragen bij de maatregel. Ja, het slaat wat trouw, maar de beste volgende die slaan trouw dat wat dat pielken gaat. Iedereen die pielken geeft, die steekt zichzelf veilig aan. Die hebben al voorzorgsmaatregelen om de dingen de lucht in te zetten. Dat die standaard is iets extra's, ja. Ik zie het nut er net van, dit zou zeggen. Hoe dan ook, tenij kan hij dichter bij huis bestellen. Dat was toch prachtig geweest hier. Dan had het hier helemaal vol gestaan. En dan, Ik dat jij er weet en dan heb ik ze dat besteld. Dat is simpel zat, want ze weer niks en altijd duur hebben dat hier al aan. Dat hier altijd leer was.